Het weer van de morgen was weer gladens en sneeuw, maar de temperatuur hoe daar wel op naar zijn 1, 2 graden. En dan taait het licht en dan kun je dat ik zie, die sneeuw verdwijnt, maar de winter wil net echt voort. Nee, we zitten voorlopig denk ik nog wel vast aan het kwakkelen in de waartype. Joen en vannacht, nou we hadden eerst nog wel even een droge periode, maar vannacht staan er gewoon buien, maar kon ze op wierte sneeuw, maar kon ze op tonger. En dat betekent dus dat het weer roeg wordt, wat waar onbelangrijk. En verder is een temperatuur om en bij 0 of plus 1. En dus moeten we er rekening mee houden dat het ik joen en vannacht weer geleid worden kan. En ik had nog een waarschuwing van mist staan, dat geldt voor joen. En misschien ik wel van meneer Betiet. En dan moeten we nu doen. Ja, we hebben nog wat rein of een paar buien, maar verder wordt het ik alweer eens even droeg. En de temperaturen moeten nu doen samen bij de 3 of de 4 graden heen. De wind zal matig wezen of zwak en die komt uit zuidelijke richtingen, want zuid, zuidwest, zuidoost misschien wel even. En dan verder nog, ja, in het watergebied kan die wind vrij krachtig worden. We zoeken naar de nacht van vrijdag op sneeuw, een temperatuur om het vriespunt heen, misschien al wel een graadje frost, misschien wel wat sneeuw, wat wierte sneeuw en dus nog altijd een kans op gladens. En dan het vooruitzicht. Sneeuw, sneeuw en manje, ja, dan hebben we het dagen mooi uit een trog rein, uit een trog sneeuw, waarbij de sneeuwkansen het grust binnen op sneeuw en sneeuw. En op manje misschien even wat meer rein, maar alle dagen toch wel kans op gladens. Hoe daar zijn 2, 3 of 4 graden boven nul. In de nachten zijn 2 of 3 graden frost. Nou ja, dat is nog altijd een lichte frost. Ik zei het al, het kwakkelt, dus de gladens bloedt en het echte tuinwaar. Daar moeten we nog even op wachten. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.